Goeien, het is maandag 2 maart. Dit is Bient, Joen Volslijn in het ramp van het versterken van acteur Reense Westra. Ik praat hoe zijn turbulente leven met 3 collega's uit dit vak. Hilly Harms, Mirjam Manders en Jan Arends. Het is een Volslijn, dom uit de tijd ben ik het toch. Wat? Dat lintje het toch. Bah. Oren mooi, hè. Het is al in de kranten, met een foto erbij. 24 keer bij dezelfde baas. Hè? Dan ben je direct naar wie op. Ze hebben gewoon de moed net om eens te veroordelen. Ben van die meest laminadige leur die zo'n dom lintje krijgen. Leur zonder kont in de broek. Het is vriendjespolitiek. En hoor net, scherp slikkerige stronkliek. Koning in het ei, lintjes erin. Ik gewoon, maar die plan niet brave leur, die denkt naar vies binnen, dat ze zo'n dom ding krijgen. Geen hagel en sneeuw onder. Ja, nou welkom Mirjam, want er kwam stond het filmpje binnen, krijg uit Amsterdam bij. Je hebt al hier trouwens, welkom om te praten over het versterken. Ja, dat is eigenlijk helemaal niet leuk dat we dat zo doen moeten. Maar laten we de anekdotes ophellen en een soort van hommage brengen aan Reense. Daar heeft hem nog kwartling jongen, hè? Dat is nog echt in het ziekenhuis geweest. Ik had hem 2 weken geleden gebeld en toen dacht ik, ja, dit klinkt niet goed. En toen heb ik Steven nog gebeld en die zei ook van ja, nou ja goed, het gaat niet zo goed, maar ja, je kent hem, hè, onkruid vergaat niet. Maar toen kreeg ik toch een belletje dat hij in het ziekenhuis lag. Ik ben 2 keer geweest, afgelopen week, zaterdag voor het laatst. En ja, toen was het voor ons beiden wel duidelijk dat dat de laatste keer zou zijn dat we elkaar zouden zien. Want hij is echt nog mooi in praat, ik. Ja. Ging zaterdag niet zo goed. Maar we hebben wel echt nog contact gehad. Ja, hoe zit het met Jim? Ik heb hem in heel skoft eigenlijk net zien. En 1 keer heel vluchtig even en toen dacht ik, blinder jongen, wat ben je zo aankleid? Zou vallen me erger worden. En toen zeggen dat ik helemaal net goed uit, maar de laatste tijd zeggen dat het al net zo goed uit. Nee. En Jan? Nee, ik Gerrit Juster. Bel met Wimpy de Vries. En die zei, ik zal vanmiddag even naar Reense toe. Want die laat het ziekenhuis samen. En dan vanmorgen wat verdikt het heel gebeurd. Ja. Dus dat ging wel heel goed. Ja, dan komt er een heel soort op gang. Want Jim heb ik nog maar ook al bellen, Tim. Maar we hebben het al verteld, zei ze maar. Ja, want ik kreeg van Jim een bericht. Maar want ik wist al dat het heel min ging. Want ik hield van Mirjam al dat bericht dat er in het ziekenhuis lag. En nou jij ik dus dat het verstaan weer. En daarna, vlak daarna dat Jim bellen Mirjam en mij. Ik zei, maar gaan ze daar nog net bellen? Want daar is de laatste tijd nog vol meer met eens in contact geweest. Nou, toen ging ik bij de hartentelefoon dus. Ja. Maar wat wie die boor nog maar eens? Ja, nou ja, die kon niet meer stuk eigenlijk. In de serie leken wij natuurlijk elkaars vijanden. Wat natuurlijk ook de bedoeling was. Maar hij heeft mijn hart gestolen en ik blijkbaar de zijne. Dus we zagen elkaar best nog wel en we spraken elkaar. En als er een klusje was, dan zeiden we, dan moet je hem hebben. En dan gaan we met z'n tweeën. Dus dat bleef wel. Ja, gelukkig wel. Ja. Nou, er is een markante man verstoorn. We hebben even beelden gezocht en fragmenten. En ja, het is om Jim om zijn leven in te kleuren voor hoe het wie en hoe het wie om hem te werken. Want dat wie net altijd even makkelijk. Zo wist even een fragment van die populaire serie Baas, Boppenbaas. En waar Jim dan als je het aan een grote rol in speelt. Ja. Hé, Elke. Wat is er? Wat Jen? 2 deusje kei. Stom gezicht, man. Maar wit binnen het wel lesbische kei. Ja, dat komt in de beste vrouw krijgelijke goed voor als in de meeste vrouw. Kletspraat. Als 2 vrouwen die met elkaar vrijen willen, dan moet ze krijgen bij de kei onder de bollen. Zeg je dat nog een keer. Ja, wie dit de rol van zijn leven? Hilly? Nou, dat vind ik net. Hij speelde die rol prachtig, daar gaat het net om. Maar hij had op het toneel, vind ik, mooiere dingen doen. Zeker had je die serie, of tenminste dat station hier van Richard de Tredde, hoe te dat spelen, dat weer geweldig. En hoe daar hier een speciale school gewoon, want hij moest dus heel ongelukkig rennen, hè. En maar die Hoornik,
Nou, daar had er wat last van aan, letter, van die voertek. Die rol had er echt volle mij spelen. Maar ik nog volle jedder, want ik ken hem natuurlijk van volle jedder. Dat wij together spelen in het stuk van Arjen Terpstra, een deserteur. Dat had er toen ik prachtig gedaan. Dat vond ik heel mooi om together met hem te doen. Ja, want ik kreeg al steeds in het Nijs van dat die een natuurtalent. Ja, de man die hoorde eigenlijk helemaal net een soort van het wel. Nee, want ik kwam er in Fjouwersand erbij en doe weer eens derde al een bij theater gevestigde naam natuurlijk. No? Maar ik stie altijd versteld hoe makkelijk had het altijd ging. En hoe gauw had het. Hij kon ik tekst leren als hij een oor. En hij hier de karakter van de rol ik heel gauw te pakken. Maar als je dit in, wie er ik weer kwijt. Ik bedoel, hij weer heel. Ja, klopt, dat is het niet. Hij kon een grap maken op het zittoneel en dan opgaan en dan weer bij wijze van spreken Richard te redden. En hij kon zo snel schakelen. Ja. En dat heb ik altijd bewonderen. En ja, ik denk, god, ik wil dat ik dat zo goed kon. Ja. Hij weer de man van de dubbeltakes, hè? Ja. Dat weer, prachtig. Wat had het in? Dat is Sjen en net Sjen. Sjen en net Sjen. Wat André van Duin heel goed kent. Ja. Zo. Ja, wat show ik tegen? Dat dubbeltake. Ja. Dat koorde dus als geen oor. Ja. Koorde dat. Maar hij kon ik prachtig, want dat deed er dan maar een maat van hem. En zo vermakken is er dan wel eens. Dan deed de Prins Bernhard naar. Dat koorde fantastisch. Ja. Echt prachtig. Die deed het heel mooi. En dan gingen we naar bruiloften daar. En dan hier daar van die meesten kregen dan gegevens. En dan sprutste dat de bruidspeer daar. Als Prins Bernhard. Sterker nog, hij had op uw bruiloft, toen ik in 1980 trouwde met bereiken, het Reense en Jan van de Boswieden, dat weer een koppeltje. Die had toen Prins Bernhard in en hij die ik vader Abraham. En toen gingen wij een orde Omke. En dat wie Omke Reense, die man wie al 80 en 80 plus. En die zei naar Oren van de bruiloft van, ik ken wel zien dat Jim mooi belangrijke meisjes omgaan, want dat vader Abraham bij Jim op de bruiloft is, dat vind ik wel geweldig, hè? Ja. Dus die leeuwde dat, hem ik net wijzer maken. Nee, maar dat soort gekkigheid, hier staat ik maar hè? Ja. Want hij heeft dat toch om dat eind luidje kind maar? Ja, absoluut. We hebben altijd heel erg gelachen met elkaar. En ook, want we hebben samen natuurlijk de voorstellingen gedaan, de cabaretvoorstellingen. En het was altijd lachen. Maar wat zit hij te binnen als het erom tinkst? Een waardevolle herinnering? Nou, wat een hele waardevolle herinnering was, is dat ik heb wel gehoord dat mensen zeiden, ja, hij is moeilijk om mee te spelen. En dat heb ik persoonlijk nooit ervaren. Toen we première hadden van de eerste voorstelling. Mijn moeder was toen net geopereerd aan de longen. Die had longkanker en daar was een deel van weggehaald. En de show must go on. Hè. Ze was oké, dus ik kon weggaan. En daarin was een liedje en dat liedje ging over mijn ouders. En toen ik bijna klaar was met zingen, hoorde ik mijn vader in de zaal. Dat is een mooi liedje. En dat raakte mij natuurlijk enorm. En eigenlijk zou dat gelijk overgaan in een andere sketch. En dat kon ik gewoon niet, want de tranen liepen over mijn wangen. En de grote acteur die hij was, kon hij met zijn ogen gewoon 3-4 minuten niks doen. En iedereen hing aan zijn lippen, zeg maar, terwijl hij niks deed, om mij de ruimte te geven om weer tot mezelf te komen en verder te kunnen spelen. Maar Doos zou de krek nog van, of Joost zou de krek nog van, hij kon helemaal niet improviseren hier in sorry. Hier we nog net afsprutsen. Nee. Maar nou, want hij die ik maar met de opleiding, weer Jannik bij. Ja. En dan moesten we soms kregen we een opdracht van, dan moesten we improviseren. Ja. Nou, dat hier er was zo'n verschrikkelijk hekel aan. Ja, maar hij was hier nog. Nee. Het was spannend. Hij was daar heel onzeker van. Want hij wou het eerste een kleren tekst hebben. Hij kon wel zelfs teksten schreeuwen. Maar een kleren opdracht, dan wist het de meeste wat het waar moest. Hij zei altijd, zit me wat ik dwam had. Ja. Zit me wat ik dwam had. En dat in één keer zo? Ja, want ik zelfs, ik praat nog van mezelf, ik mag het van binnenuit heljen. Dus dat wordt het even lang. Reense kon er gewoon bovenop plakken. En dan weer terug. Dat wie een acteur die had het er van bovenaf, zette die het erop. En dat kon ik zelf weer aan de kant zetten. Ja, heel makkelijk. Dan ben je wel hele gekke momenten, maar maak het kind het. Jawel, maar ik wil dat je soms denkt van, nou, best er nou wel of best er nou net. Hè? En ik in zijn letter al bij de film, van film hier, de spelers doe ik niet meer, toch? De Gouden Sweeper. Ja.
Gouden sweeper. Ja. Ja, dat weet ik dan. Of er moet weer sminkt worden moest. Of hij hier de klingen weer net bij hem. Hij hier de boel altijd in de war. Ja, het is er eens weer, die had de boel weer net. Dus die hield ik vaak van de klaringen. Hielden ze nog wat extra, want er eens ze zelf wel weer vergeten. Ja. Dus zo wie het dan. Ja. Maar hij lukt hem er niet van aan. Hij bleef altijd lekker kalm, of tenminste. Ja, we was een beetje chaotisch daarin. Want we speelden een stuk schurer en er hingen meerdere rollen. En Reense die stier dan, hij zei altijd van, ik beetje bij me blowen, Jan, beetje bij me blowen. Want ik ben vrij zeker daarin. En dan hingen we kapstok op het toneel staan en dan moest er weer een jas omloeken. En dan moesten we een rol spelen. En dan stien we bij die kapstok en zei, wat maak ik? Maar die zwarte, ja, deze. Ik zei, ja, loop die maar om. En wat ben ik dan? Dat wist hij niet. Nee, dat weet ik dus. Maar daar hield ik net voor vanochtend tegen. Oh, jas en oh, pet en woorden. En, Ja, maar dan ziet ik een andere kant aan zien leven. Het verhaal van de alcohol. Daar praten we aan even hoe verder. Want de leest even, zie het 14. En we zullen aansnikken hebben even hoe de triatertijd hebben we nog mooie beelden van. Want we hebben deze week in Riegen. Want de meteorologische winter is dan dien. Maar in de land zal net een ijszieke te fien wezen deze dagen. Want wat docht het met het veld en met de mensen dat er geen ijs zocht worden mooi. Cameraman Jan Bensliman en verslagjouwer Bart King, maar die lutsen lezen on en die gong de grijde in. Op ziek naar het veldgevoel van de betierde maaitijd. Maart. Het lucht krijgt weer kleur. Het longen luidt de longen in naar nijlibben. Je moezenpleeg of hassenpest die dat keren kan. Het veld dropt. Maar net voor de ijszieker. Die moet zijn pet onder de kapstok en de hand thuis houden. Hoe veelt dat voor het veld? Is het feest voor de vogels? Of wordt er in stilte goeld in de graaide? Ze ben mij waarom? Feest is het tussendagen op Skreens. Dit natuurgebied onder de eerste littens is een groot transferium van de Europese luchtvaart. Skriezen komen in groepjes binnen, streekjocht uit Spanje, Portugal. Een soort liepen hebben troch de milde winter, maar een beskierde regionale vlecht maken. Kwossen maatje haar kleer om naar Scandinavië te. En dan binnen nog wielsters, ljurken, stroomliepen. En van alles dat je zit, komt of giet. Dus het is wel halla voor de skriers, maar. Hier, alleen nog al, nou ben ze hier al, maar in het breedseizoen dan is het hier aan het drukte. Maar al die skriers, voor het hier kwam hier een 1200 peer tot brieren. Ja, en dat op 90 hectare, dan is het wel een paradies op zich. Tussen alle dramatische loeden over de grote delgong van de grijpvogelstoen binnen Skreens en Skrok, de twee gebieden van natuurmonumenten die midden in het Grijdelongen lezen, een succesverhaal. In een dikke vingershiel had het hem hier ontwikkelen tot een oase voor al die vogels die een pad van uw cultuur binnen. Want dat weet elke veldman. Skriers en liep, dat is geen natuur, dat is cultuur. Wij bij je kwam en we het zo inrichten dat die grijtvogel bij ons wezen woe, bij ons wezen wol. En dan heb ik zwaar voor elkaar. Ik bedoel, wij hebben voor zwaar dat die vogels hier zitten. En maar als ik behouden, dan moet ik alles in ons werk stellen om ze hier te behouden, die vogels. Want het is gewoon in van onze cultuur. Bijna de hele wereldpopulatie van die skriers bijvoorbeeld, die breedt hier in Nederland. En dan moet ik alles voor doen om zo'n vogel hier te houden. Dat jet bij Friesland. En ons gaat een stukje cultuur van ons Friesland voor. Het gelijk van de natuurbeheerder is daarmee ook het gelijk van de boer. Ik hou je vogels. Grut boertje met droege ekers en productiegas, daar komt geen grijtvogel op aan. En zo is het huwelijk tussen boer en vogel in een diepe relatiecrisis te lonen kwam. Je weet waarschijnlijk bij je ooromstandigheden, maar je gewoon het oude björkje volhouden en net het duurdijstige met draineren en dat Engels rijgas, dan kan je gewoon grijtvogels houden. Dus er is geen dramatisch, hoeft er net te wijzen voor grijtvogels, maar alleen maar het oors wollen. Maar een ondernemende boer die shot dit en die zegt van ja. Ja, dat is ik zo. En dat is denk ik het verschil. De mat die moet er verzinnen worden. Een pak molken dat kost het liggen vol als een pak wetter in de winkel. Dus ja, dan zit ik van verdorie, gooi die melkprijzen omheen en zorg ervoor dat dan in ieder geval de helft van Friesland weg van dit land wordt. En betaal je dan wat meer voor die melk in de supermarkten. Op die manier kunnen we ervoor zorgen dat we en goede melk hebben en daarnaast nog gewoon vogels hebben. In de gebieden Skreens en Skrok maar al jarenlang geen ijs zocht worden. Maar in het omliggende land had ijszieke Wiebren Bruinsma zijn leven lang actief is.
En morgen een reportage hoe deze man die het voor het eerst zijn passie dus net uitoefenen kan. Nou, we gaan verder met het peteer over Reense wedstrijd versterren ervan. We hebben het aan onder oren hebben over de rol van Steven de Jong, heel belangrijk. Dat zie je hem al hier wel beamen. Eerste periode van theater, Jan, daar kist hem, dat vertelde ze, kreeg al de Wiester heel. Nou ja, toen hij er toen kwam, stelde er ook al rap bij. Ja. Een belangrijke periode, denk ik. Kijk, zullen we even zien of het beeld niet we van hem hebben? Ja, mooi. Okay. Zien de ronfels uit de vrede kreeg letstrutsen. Lichtvoetig stapt er binnen bij de vrouw hier, om bij muziek van snaren had te flyken. Natuurlijk is het zo geweest, er had een periode geweest in mijn leven dat net zo mooi geweest had. En natuurlijk mijn herschieting erbij, dat is echt net niks. Maar ik probeer echt bij theater die rancuneuze gevoelens. Ik werd te populair. Ik werd te populair bij het publiek en ik werd populair bij de persen. Met de pers en ze wonen me wel kwijt, kreeg het idee. En toen kwam de gelegenheid dat ik inderdaad voortging. En het is heel raar, ik had de 24 hier omgespaand, maar ik heb geen enkele gevoel dat ik zeg, ik wil graag waarom. Ik zit lekker in mijn vel momenteel, heerlijk. Ik heb dingen die ik mooi vind en die ik net mooi vind, ook net. Dat kon ik doen net. Jan, je ziet neemt de geniezen. Hij werd te populair, maar dat begreep ik net. Klopt dat? Ja, dat heb ik nooit helemaal van Reense begrepen. Waarom hij populair was, dat er daarom bij theater was moest. Dat weer net helemaal zat het weer, denk ik. Hè? Maar dat weer zijn invulling die er daarom joeg. En ja, dat is mooi natuurlijk. Ja. Maar, want het weer natuurlijk wel. Het weer een belangrijke acteur. Die komt bij een belangrijk zelfskip. Ja, absoluut, dat weet ik. Maar je kon net meer op hem rekenen. Dat weet hem. We hadden een keer meemaken dat hij opkomen moest. En toen zit er in de kantine. Hij wist niet meer dat er opkomen moest. Dan best middenstest in het stek. Dat kan je zelfs net ha. En waarom deed hij er dan net? Nou, ik denk dat er dan nog een slokje zit. Of hij wist het gewoon niet meer. Hij kon op zijn tekst niet meer goed om te horen. Dat wie jammer. En dat wil in nog die periode, want er is een periode was dan wie die er werd, toch? Want ja, ja. Daarna is het weer een soort iets nice in films en bij Steven de Jong. En, ik ben blij dat het weer goed maar eens gegaan is. Want ik vond het heel vervelend dat het toen bij theater gong is dat het gongen is. Want toen de Reense wie echt een stukje theater en een geweldige collega en humor en altijd voor de zaak een geweldige acteur. Ja. Zeker, want ik ken hem dus al van jaren herwaarts vanzelf. Hè, dat wij al spelen met die beloftespel in Burgermal. En later ik. Hij was een groot acteur. Hij is echt een hele grote acteur werken. Maar wat ik me dan afvraag, als je zo goed bent, zo getalenteerd, misschien heeft het wel eens maar hoor, Mirjam. Ja. Hoe kan het dan dat je dan aan twee kanten met Kerske zal banen litten? Eigenlijk was hij een beetje een rockstar. Ja? Ja, ik denk het wel. Ik denk dat hij veel vol heeft geleefd en ook misschien dingen heeft proberen weg te drukken. Maar heeft hij er wel eens wat zijn? Waarom dat gebeurt? Nee. Jawel, hij had wel zijn. Hij speelt wel eens een clown. Hè? Ja, hij zei, ik speel een clown. Ja. Maar de meeste clowns zijn protten vertreerd van binnen. Nou, dat hielder ik. Maar even nog die druk die er dan hemzelf oplooit. Ik mag graag een beetje wiswijzen van de dingen die dan gebeuren hier. Maar ik heb een keer mooi. Hij ging altijd met die bruiloft met Jan van den Bos voort. En toen kon Jan van den Bos koen net. En toen vroeg hij mij, Jan Aardes, de held is al Jan. Dus de held wil goed zijn. Ik kerst tot het mooi met man. En dat was in Zeelandse Kaaf. En toen gingen we daar een bruiloft. En Reense, hij zei, hoest alleen maar wat ongeluk te lullen, ik door de stikjes wel. Nou, best. Dus, en dan schrijf je Reense hoe vier best. Dan zit er achter de typemachine in Zeelandse Kaaf, tijdens de bruiloft. Hier de typemachine, sigaretten hoor. En dan zei ik zei, we moeten wel los, jongen. Nee, wacht even. Ik ben even nou twee coupletten. En dan maken er een roken. En dan maken er dus coupletten. En dan zei hij, ja, draai het eruit. Ja, doe maar. Kom er weer mee waarom. Die er zo. En hij komt op en hij doet het. Ja. En dan denk ik, het is... Ik word dus net mooi op stap. Nee, dat moest al... Ja, nee, wat hij die wie praat, ik was er helemaal gek van. Ja. Want ik stier met de bek vol tussen en denk Nou, we zullen even naar een oren verhaald daar uiteindelijk het probleem en de man die het hem redden had. Daar hebben we een fragment van uit On The Viewer. Vanaf welk moment ben je echt begonnen te drinken? Of wanneer wie het echt dat het... Nou ja,
toen ik vernam dat mijn café getrouwd was, maar toen ik vernam, jongen, dit komt niet goed. En dan, en echt de werkklimaat bij het theater, dat was er voor mij niet beter op. En dan, ja, dan komt van die, dan komt het door en dan doe je een greep, nee, de weg van de minste weerstand, wat natuurlijk net weer is. Want het wordt alleen nog maar slimmer. 8 dagen in het ziekenhuislijn. En dan ben je te relativeren. En er waren 2 mogelijkheden toen. Of trok je dat ik me bezig weer met alle gevolgen van dien. Of zei ze van nee, ik wil toch verder leven. Toen kwam voor mij als een geschenk uit de hemel een telefoontje van Steven de Jong. Die dwaande mij een script van een nieuwe film, De Gouden Zwiepen. En dat wilde mij voor haar, en had ik een heel lang gesprek met hem gehad. Ja, nou en wat is daar verder uitgekomen? Want dat weten we, hè? Dat had hem reden, toch? Ja, nou, het is sowieso een prachtige film. Volgens mij was het de Gouden De Gouden Zwiepen. Ja. Maar daar had hij toch ook een nominatie voor een Gouden Kalf voor? Was het niet de Gouden Zwiepen? Dat cool, of de Fouke? We hadden toen al een keer in Amsterdam. Nee, dat weer de Fouke, denk ik. Ja. De Fouke, daar had dat een hele mooie rol van hem wist. Daar had ik echt, maar hart en ziel had er dat dien. Daar had ik hem eigenlijk voor het eerst zien dat ik denk van dit komt helemaal van binnenuit bij die. Dat had er echt fantastisch dien. Die film is ik net van niks dat die vaker draait wordt. Ja. En Steven de Jong, want Steven, we begrepen dat hij echt tot de 100 lijst erbij was had. Ja. Daar is de Mixion dit ja, dat was heel fijn om te zien. Ik denk dat je het bijna een vader-zoon relatie kan noemen wat ze voor elkaar voelden. En ik ben echt heel blij en ik vind het echt ontzettend goed van hem dat hij dat ook echt zo heeft gedaan. Hij heeft hem echt gesteund tot het laatste moment. Mm-hmm. Maar wat wie dat dan? Ja, dat is zoals het vader-zoon, maar ik bedoel dat op een gegeven moment moet er echt wat komen tussen. Ja. Steven vond Rens een geweldige acteur. Hè? Dat. En dat was hij natuurlijk ook. Ik bedoel, je wordt niet voor niks genomineerd voor een Gouden Kalf. En je merkt gewoon dat bij Renze was het zo, camera of het podium en hij ging aan. Ja. En dat was iets, het was een fenomeen, die man. Actie. Ja, dat heb ik een keer meemaken. Toen we het maas heel betiet moesten we bij dat weer maar de Gouden Zwiepen. Heel betiet maas moesten we een opname doen. En ik weer er en Renze zit daar en hij wilde hem net al te vet. Dus die zit met een holle verdel. En dan komt die hol omheen. Wat doen we, joh, Hilly? Nou, dat en dat en dat. Oh. Weet je dat door? Zo. Ze hebben even een oefening Renze. En verdorie, het is al gekleed. Ondertussen ben ze dan aan de gang met allerhande kabeltjes, met lood en weet ik volle en met jocht en zo. En Steven zei actie en hij is er helemaal. En hij weet het ik al hier. En dan denk ik bij mezelf, nou precies even, daar heb ik me nog zenuwachtig hoor maken. Ja. Dat hoorde dus niet. Nee, maar toch ziet er bij hem wel dipper kennelijk een groot probleem. We moeten haast afronden, maar ik wil eigenlijk wel van hem weten wat hij nou liet. Mirjam, wat? Nou ja, ik denk dat hij sowieso in Friesland in iedereen's hart zit. En die ogen, dat is het, die ogen. Hij sprak met zijn ogen, ook al had hij geen tekst, dan was hij toch altijd door aan het spelen. En ik denk dat hem zo bijzonder maakt. Altijd als je hem zag, was hij aan het spelen. Dus hij vermaakte je altijd. Een entertainer. Ja, ik vind een van de grootste talenten die het Friesland heeft, vind ik, als acteur. Nederland, ja. Als hij echt woont hier, dan hier het nog wel meer bereiken kan in Nederland zelf. Is dat dan dat ik een beetje het schrijnende daarom? Ja, dat vind ik het jammer. Dat past ik wel bij hem, ja. Dat vind ik heel jammer eigenlijk. Hij hier vol meer werk in als dat er uiteindelijk worden is. Maar mijn meeste herinneringen aan hem, dat binnen vooral de tijd van de eerste tijd. En wat ik trouwens uit Baasbop, wat had ik wel een willen gaan met elkaar. Dat was echt een hele leuke tijd. Absoluut. Dus die herinneringen bleven wel. Jawel. Nou, dank voor je komst hier en dat je hem praten voelde en zijn leven inkleurd hebt. En sterkte de komende tijd, denk ik nog. Ja, om 9 uur dan kun je zien naar de verhelling van een documentaire over het leven van Renze Westra. Dit wie bent van nou, morgen zit je misdierjournalist en schreeuwer Simon Fuik. Hij volgt het zogenaamde Bonnie en Clyde proces voor u. Dat is morgen, van nou een hele mooie jong verder.